beelden. Dus het drukke kruispunt hier heb je dus de mogelijkheid naar Axel te gaan langs de linkerkant. Ook richting van Sas van Gent, ook wel richting België. Maar goed, het weer is verslechterd. Er is een fellere regen momenteel. Toch niet meer motregen, maar toch wel redelijk, een redelijke regenbui. Het is ook wel volledig grijs hier. Dus de locatie hier is 4 kilometer van Zaamsvlag, dat is 10 kilometer van Vogelwaard en naar Hulst 17. Maar ik ben nog even aan het wachten dat het busje hier langskomt. Zo, het busje is terug vertrokken van de halte Ziekenhuis Zorgzaam. Dus dit is geen buurbus, dus dat is wel degelijk de lijn 10 van Connection. Ik zeg, een buurbus rijdt ook met dergelijke voertuigen, met van die kleine busjes. Zo, hier nog even mooi in beeld. En er zijn wel 2 reizigers mee, dus het wordt wel degelijk gebruikt, het minibusje. Dus 2 reizigers tot eventueel Kloosterzande en dan je overstapt met de taxi. Ga je spontaan naar Kloosterzande en heb je die taxi niet gereserveerd, ja, dan kan je niet weg. Dan moet je helaas minimum 90 minuten wachten, of 2 uur. Soms is de regeling veranderd naar 90 minuten vooraf.